5 gloednieuwe scooters laat testen door de doelgroep zelf. Laten we eerlijk zijn, ik ben van de brommergeneratie. En niemand beter dan iemand uit de doelgroep zelf die kan jullie vertellen welke scooter hip, cool, vet, hot en geil tegelijk is. Hey, ik ben Marnix, ik ben 18 jaar en ik lig liever onder mijn scooter dan op mijn vriendin. Hi, ik ben Jorante, ik ben 17 jaar en voor snelle scooters is het eigenlijk wel heel warm. De meeste tijd drink door mijn scooter. Al mijn geld steken in scooters. Hey, ik ben Jeroen, ik ben 17 jaar en ik sleep liever aan mijn scooter dan aan mijn vriendin. Opgevoerde scooters geeft mij ontzettend de kick. Ik wil zo graag een scooter, maar ik heb er alleen geen. 7. Puisterige pubers, al spijbelend, tot nog toe gevuld met hormonen. Helemaal overgevoelig voor de nieuwste trends. En ik laat ze zometeen los op 5 spiksplinter nieuwe scooters. En dit zijn onze testmachines. De Yamaha Aerox. De Peugeot Speedfight X-Race. De Malaguti Firefox F15 DD Grafico. De Aprilia SR Ditec GP1. En de Gilera Runner Poggiali. Heren scooterliefhebbers, nou, jullie hebben er nog niet op gereden, maar je hebt al wel een oordeel, denk ik. Mo, wat vind jij de gaafste? Nou, ik vind deze eigenlijk het gaafste. Ik vind duidelijk de Ditec het allermooiste. Ik vind die rode runner daar het mooist. En ja, rood is toch die Ferrari kleur, hè? Deze Yamaha hier, hoor. Ja, waarom? Ja, hij ziet er echt snel uit en gewoon helemaal vetje. Dames, welke scooter vinden jullie nu al geil? Daniela? Nou, ik vind die rode wel mooi, want ik hou persoonlijk wel van rood. Terwijl die oranje met blauw is toch wel een mooie kleur bij elkaar. Deze vind ik niet mooi, maar okay. DSR vind ik wel heel mooi. Deze weer wel. Ja. Ga je nou direct voor het kleurtje of kijk je eigenlijk toch naar dat je weet die snel of wat dan ook? Ik kijk niet naar welke snel is, want dat kan je zelf bepalen, maar ja. De kleur vind ik wel belangrijk. Nou, uiterlijk is 1, rijden is 2, jongens, gassen! Jolante even wisselen met jij even wisselen met hem. Kom nou! Harder! Meer gas! Gas! Kutrem! Hij heeft voor geen meter, man. Jongens, we gaan even echt testen. Leuk ingereden, nu gaan we testen. De stoephaaltest. Wat natuurlijk ook goed moet werken is de vering. Want als jij met je maat, of nog belangrijker, met je vriendin achterop de stoep op en af gaat, heb je niks aan een date met pijn in de reet. Kom maar, lukt wel. Af en toe even deze. Kloten, maar hij vindt het terug naar goed naar beneden. Dat is heel duidelijk. Ja, deze ging wel. Dat ging feilloos gewoon, weet je wat ik bedoel? Voor mij heb je gewoon geen bobbel gevoeld. Nee joh, ik merk er helemaal niks van. Top bandje dit. Oké, volgende. Tja, een scooterrijder moet het nou eenmaal niet van zijn helm hebben. Zijn voertuig moet voor de chicks één grote natte droom zijn. Nummer 1, Jeroen! Kom op! En laat zien hoe enthousiast je bent. Let's do it, baby. Oké, dan. 2, 2, 2. Waarom zeg je nou boe? Spiegels? Ja? Wat is daar mis mee dan? Ja, die steken er een beetje uit. Dus hoe cool je ook doet, het wordt nooit wat. Nee, jammer. Appie! Woe! Marnix, hit it! Weet je, misschien heb je gewoon een verkeerde scooter. Dat is helemaal niks. Jammer jongen, doorrijden. Helemaal niks. Ja, goed, we hebben nog een speciale gastdames, die komt ook even langs. Die is heel goed. Echt heel goed. Die komt zo aan hoor. Appie was een beetje onzeker over zijn uiterlijk. Kijk, Appie, het maakt niet uit hoe hij eruit ziet. Als je de juiste scooter hebt, maak je indruk. Dat is jou gelukt. Precies toch? Ja. Jammer stuk. Ja, Appie is de man. Appie is de man. Hey, oké. Okay. We gaan een eindoordeel geven. Yamaha. 7. Peugeot. 8. 6,5. 6,5. De Runner. 7,5. 7. 7. 7. 7. 7. 7. 7. Acrylia. 8. 8. Hoogscore, die wint dus. En dat is de vrienden. Uit onze doelgroepentest komt de Malaguti het slechtst uit de bus. Op 4 staat de Peugeot Speedfight. Nummer 3 is de Yamaha Aerox. De Gilera Runner is de nummer 2. En als beste werd unaniem gekozen voor de Aprilia Ditec.
Dit was het oordeel van de doelgroep. En dan gaan we nu kijken naar het oordeel van een echte profi, een coureur, een echte moordrijder. Acceleratie. Wendbaarheid. Remmen. Wegligging. Edwin Kiel, 5 hele verschillende scooters, heb je flink uitgeleefd. Het laatste oordeel. Welke zou je nemen? Welke vind je wel goed en welke niet? Deze zou ik nemen. Gewoon goede remmen, goede acceleratie, wegligging. Ja. Een perfecte scooter. En welke absoluut niet? Wat vind je bagger? De Giel, die vind ik echt bagger. Heel weinig benenruimte, slecht remmen. En de vering is heel erg slechte wegligging. Ga nog even een stukje scheuren. Weet je, neem jij die goede maar. Ik rijd toch als een drill, dan neem ik die baggerscooter wel. Ja? Goed. Oehoe, oehoe, rend hard. Edwin op de topper en Eddy op de baggerscooter. Straks, hoe koop je veilig een tweedehands scooter? Kansloos!